Provinciale steden komen jong voor het eerst in de nieuwe geerstalling bij elkaar. Wichtigste agendapunt is het verslag van informateur Geert Benedictus, die er zelfs ik bijwijzen zal. Verleden week was duidelijk dat de Partij van de Arbeid net meer in het college komt en dat is voor het eerst sinds de oorlog. En dus verslagjouwer Andries Bakker is er jong bij. Andries, verwacht Sto aan ze nog een protovuurwerk? Ja, dat zal heel interessant zijn als dat vuurwerk er komt. Ik denk wel dat de oppositiepartijen correct weten willen hoe het nou gaan is. Die parteren, die de listloekers van alle partijen handen, maar Geert Benedictus. Ik heb ze hier alle keer in handen, ze zijn uittikt en wel. Maar hoe gaat de discussie daarover krijgt? En een tweede, maar misschien wel de belangrijkste vraag is: hoe reageert de Partij van de Arbeid officieel in de steden bij monden van Janne Witske de Vries, de deputaire dus, die het aasten geen deputaire meer is, want de Partij van de Arbeid, dat is het al, die zit aasten net meer in het college. Hoe gaat dat aasten? Dat zijn twee grote vragen. Ja, en hoe wis is het nou dat er een coalitie komt tussen het CDA, de VVD, de FNP en de SP? Nou, formeel is er nog niet het wis, want alle partijen die staan ook correct nemen, dus die moeten nog inhoudelijk met elkaar implementeren. En dan zal er één collegeprogramma voor de komende 4 jaar hier komen matten. Maar wat ik wil weten is dat er in een kuiergang vanzelf al met partijen onderling praat is. En er is wel zo volle vertrouwen dat ze eruit komen, zal ik inhoudelijk. Dus de VVD aan de ene kant, aan de rechterkant, SP aan de linkerkant. Het lijkt een heel grote kloof, maar in de praktijk denken ze er wel uit te komen. En als die partijen zeggen van ja, we zitten zat dicht bij het college. VVD heeft al meer dan 18 net regeerd. SP heeft er nooit in Friesland regeerd. Deze kans is zo groot dat ze nou mooi dan kennen. Dat ze die kans absoluut niet meer glippen laten zullen. Dus dat de Partij van de Arbeid formeel nog in beeld is, dat ken nog heel iets. Maar in de praktijk zal het waarschijnlijk net gebeuren. Ja, maar hoe groot is die kans dat de Partij van de Arbeid toch nog in beeld komt? Nou ja, dat zou ik kennen als de 4 partijen die nou het college vormen willen, als die inhoudelijk toch er net uitkomen. Er ben wel wat toekeltje. Het sociale domein wat er heel iets zijn wordt. SP wil investeren in zorg en in de arme mensen. En VVD is die toch bekend als de bezuinigingspartij. Ja, hoe lossen ze dat onderling op? Mocht dat een probleem worden, ja, dan zou de Partij van de Arbeid weer omkomen kennen. Maar ja, dan is de vraag wel, is er nog wel vertrouwen tussen het CDA en de Partij van de Arbeid? Want de Partij van de Arbeid, om het samen plat te zeggen, die viel te mooi in een sek naait door het CDA. Ja, nou eerst praten over de inhoud. Is er al een formateur benoemd? Nog net. Sander de Rauwe van het CDA, de listloeker, die zei vorige week vreed dat Joen daar meer bekend hoe maken wordt. Tenminste, na het debat zag iets dat hij dat wil. Dus Joen zal het duidelijk worden waar de formateur wordt en waar het dus verantwoordelijk is om de leiding te nemen in het scrollen van dat meerschappelijke collegeprogramma van die 4 partijen die het nou het college van Friesland vormen zullen. Tegen dank Andries Bakker.